Welkom mensen van Mixed Gamers Day, welkom bij weer een nieuwe video van mij. En we spelen vandaag, gaan we lekker Pokémon Let's Go Pikachu spelen. Zoals je kan zien op de achtergrond. Dus let's go into the game. Hello there, glad to meet you. Oké, hij is blij om ons te ontmoeten jongens, dit hoeven we allemaal niet te weten. We weten al dat het Professor Oak is natuurlijk. Kijk, dat is een mooi Cuboneetje. Hij gaat nu even uitleggen dat er allemaal verschillende wezens staan en bestaan in deze mooie, schitterende wereld. Ja, dus we gaan lekker verder. As for myself. I study Pokémon as a profession. We willen gewoon lekker verder, jongens. Kijk, daar gaan we. Gaan we nu wat... Oh, we mogen onszelf namaken. Maar jongens. Ah, jongens, maar er zit niet eens een poppetje bij met oranje haren of zo. Het is toch niet normaal? Het is toch niet normaal, joh? Het is toch racistisch? Dan nemen we deze hoor. Dan lijkt deze wel misschien de meeste op mij. Oké, ik heb die nieuwe controller. En ik weet even niet hoe die werkt, jongens. Dat is even een ding. Je hebt echt die rare controller, die pokeball, jongen. Maar het is een beetje apart. Hij moet opzij. Oké. Ik krijg ook een beetje kramp van in mijn handen. Ik ben nog niet eens 5 minuten aan het spelen. Ik heb al kramp in mijn handen van die controller. Dat is toch niet normaal meer, jongens. Even kijken, dan moeten we helemaal even daarheen. Het downloaden van update gegeven is, ja lekker. Maar dat spel hoeven we nu even niet spelen. Right, so your name is Kevin, yes. Ja, mogen we nu... Oh, Pikachu! Oh, kijk eens jongens. Oh, we mogen hem ook een naam geven. Wat is zijn naam? Oké, het wordt Henk. Henk Hendrikes, come on. Henk. Nee! Ja, vroeger deed ik altijd Niek in mijn Pokémon spellen. Maar dat was omdat Niek mij hem altijd deed en ik deed altijd Niek's naam. Dus daarom. Maar ja, nu vind ik dat niet zo gepast, jongens. Dus we gaan voor Henk. Henk Hendrikes. Here I see his name is Henk. Oh, Pikachu. Oh, wat cute. Give him my boy! Your very own Pokémon tale is about to unfold. Dat betekent dat mijn Pokémon avontuur gaat beginnen. Een wereld met dromen. Let's go! We gaan in een beeldscherm springen. Woehoe! Yahoo! Ja, we zijn een beetje knetgek. Maar dat is omdat ik gewoon echt gewacht heb op het spel super lang. Dit is waarom ik een Switch heb gekocht, jongens. En dat moest gebeuren. Kijk dan, wat heb ik een mooie slaap. Oh, ik heb handen! Ik heb gewoon handen! Wauw! Even rondkijken. Hallo? Is holy moly, ik kan gewoon lopen. Kijk dan, Pikachu! Oh, Pikachu! Kom hier, Pikachu! Kan ik ermee praten? Oké, die controller is wel een beetje vaag. Oké. I'm coming up! Oh, het is Henk! Henk! Oh, Henk! What's going on, your world? Where? Hij zegt dat ik een vreemd gezicht heb. Ja, dat is ook niet aardig, jongens. Vandaag is een grote dag. Vandaag gaan we echte Pokémon trainers worden. Maar voordat we beginnen, moet je je e-mail lezen die ik je gisteren gestuurd heb op je computer. Ik ga naar Pokémon Lab van Professor Oak. Zie je daar. Oké, we gaan het even kijken op die computer. Ik had een e-mail van Henk. Hey Kevin. Zo, hier is wat je moet weten om een Pokémon trainer te worden. Druk op de A-knop om met mensen te praten. En tilt the control stick to run. Oké. Plus, if you open the main menu by X. Maar er zit toch geen X op deze bal? Waar zit hier een X? Ik heb geen idee waar hier een X zit. Maar we zien het vanzelf.
Oké, maar ja, dat is wel zo'n raar e-mailtje dat iemand naar je stuurt van... Ja, met mensen, in het echt, kan jij met jouw leraar praten als je op knopje A drukt? Ja. Waar is mijn mama? Oh, hier is mijn mama. Ik ga even met mijn mama praten. Oké, ik moet naar het lab. Hank asked the professor to give you two of you Pokémon of your own, didn't he? Oké, ze zegt dus dat we Pokébons gaan krijgen van Mr. Professor Oak. En wat gebeurt er? Oh, wat een mooie plek. Ik vind deze graphics best wel ziek eigenlijk. Dit is best mooi gemaakt, jongens. Ik vind het leuk. Ik geniet van mijn leven. Zekers, jongens, zekers. Oké, de vraag is, waar is dat gebouw? En ik denk hier. Oké, we gaan lekker naar binnen. Kan ik hier gewoon naar binnen? Yes. Oké, ik krijg echt kramp van dat ding dat in mijn vinger zit. Oh, dat doet zeer, jong. Oké, let's go hierheen. Oh, Kevin. Professor Oak isn't here. Do you think those Pokémon's are the Pokémon you're in there supposed to get? Oké, dus jij denkt dat deze Pokémon's die hier liggen, dat wij die wel mogen pakken. Ik moet wel de tijd in de gaten houden, jongens, want ik weet echt niet hoe lang ik nu al bezig ben. Dit is niet normaal, jongens. Maar ja, we gaan even kijken. Ik denk het wel, ja. I can't wait to get my hand. Oké, wacht even kijken. Even kijken, wat gebeurt er als ik hierop klik? Oké, ik weet niet of ik dit kan pakken. Kan ik dit pakken of zo? Oké, we gaan gewoon even kijken of we hem ergens kunnen vinden, die man. Oké, het duurt wel even lang voordat ik uit het gebouw was. Oké, we moeten hem helpen. Oh, woke up, my bitch, good day for the help. Wordt hij nu aangevallen? Dat is toch normaal wel, zo dat jongen aangevallen door die lui. Oh, ze vliegen weg. Oh, wat is dit lief. Oh, het is het Kevin. Oh, het is het Kevin. Oh ja, ik had jullie beloofd een Pokémon te geven aan jou en Henk. Nou, laten we snel naar het gebouw gaan. Oh, ik had een Pikachu. What is that? What is this? A Pikachu! Een Pikachu! Oh, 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 Pikachu! Hij moet met een Pikachu vechten! Ik heb een Pikachu gevonden! Oké, ik moet nu... Press A. Oké, ik moet op A drukken. En dan moet ik gooien. En ik mag hem niet loslaten, oké. Kabam! Oh! Ik gooide hem helemaal perfect. Oh joh, de bal begint helemaal te trillen. Dat geeft ook een bepaald kleurtje. En ik heb een Pokémon gevangen, jongens. Pikachu. Oh, maar dat Pokébal maakt ook geluid dat er een Pikachu nu in zit. Oh, dat is super lief, jongens. Nee, daar kan ik van genieten. Maar we moeten onze Pikachu ook een naam geven. Maar wat ga ik mijn naam geven? Wat voor naam zou ik hem geven? Oh-oh. Oh, hij gaat weg. Hij gaat er vandoor. Nee. Maar what the fuck? Hij gaat er vandoor. Ren er achteraan. Oh-oh. Maar ik wou graag een Pikachu, jongens. Waar is mijn Pikachu? Die Pokéball rijdt gewoon. Oh no, oh, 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 oh. Oh, wow, my boy, that's it. Take the Pokéball, keep cool out of it. Oké, ik mag nu zelf kiezen. Wat zit hierin? Oh, ik mag. Oké, ik moet echt per se die pakken. Oké, helemaal geweldig. Zo, geef mij die lekker. Oh. Een Pikachu die. Kijk hem al, wat is hij toch lief. We gaan hem Bruno noemen. Dit is onze Bruno. Dit is onze Brunootje. Hier geniet ervan, jongens. Ik word emotioneel. We gaan hem Bruni noemen. Maar het is wel een vrouwelijk, hè. Maar noemen we dan Bruno, noemen we hem Bruni. Bruni. Oké, we noemen hem Bruni. Bruni.
Misschien mag ooit Bruni en Bruno samen spelen. Zo, Bruni. Lekker. Bruni was her banana to the party. En hij heeft een Eevee. Ik neem even een slokje van me drinken, jongens. Oké. Oké, maar hij gaat ons nog meer geven. Wat gebeurt er? Yes, ik was eventjes niet opgelet, jongens. Spijt me, maar we gaan lekker. Ik krijg iets van hem. Of hij pakt iets van mij. Oké, ik heb een Pokédex gekregen van die man. En daar worden straks alle Pokémons die we hebben gezien, die worden daarin opgeslagen. En als we die later weer terugbrengen, dan gaat hij dat in zijn computertje zetten. Dit ding moet even sneller, man, jongens. Elke keer dat knopje drukken, dat duurt allemaal veel te lang. Oké, let go. Dus even kijken. Wat zegt hij nu? Wat zegt hij toch? Oh, hij zegt dat het schattig is. Heb je deze gekregen? Of heb je hem zelf gevangen? Oh, dat is super gaaf. Wordt het je nieuwe vriend? Bruni? Oh, wat een lieve Pokémon. Pikachu! We gaan er vandaag vandoor, zegt die vrouw. Oké, ik heb een town map gekregen. Daarmee kan ik overal zien waar ik heen kan. Nou, daar gaan we, jongens. Op ons eerste avontuurtje in de wereld. Kom, we gaan er vandoor. Kijk, Pikachu kan niet zo hard rennen, maar dat komt vanzelf wel, jongens. Even kijken, wat gebeurt er? Oké, dit is wel grappig, jongens. Ik zie een Oddish. Oh, dat is een Oddish. Zit hier helemaal vol met Oddishen. Ik wil even met die jongen praten. Oh, rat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 
Oké, waar moet ik heen? Oké, daar moet ik heen. Ik wil niet met de rotte africhten. Wat gebeurt er? Een raspberry hebben we gevonden. Oké, ik dacht al wat er al gebeurt er. Ik kan dus blijkbaar ook dingen vinden in bosjes. Dat is dus weer super lief, jongens. Even kijken, waar kan, moet ik heen? Oké, daar zat een hele rare man. Oké, we moeten eventjes hier... Ik denk dat we even dit gebouw in moeten, jongens. Ik heb helemaal niet opgelet wat nou de bedoeling was. Oké, de Pokémon machine... moeten ze nog aan werken. Oké, dus we moeten even kijken wat er gebeurt. Oké, zwart schermpie. Dan lopen we even lekker hierheen. Hij moet niet zo space als hij hier in dat bosje gaat zitten. Ik kan niet zo snel op hem drukken. Wat heeft hij nou weer gevonden, jongens? Hij vindt alleen die bloemen mooi. Ja, daar heb ik toch ook niks aan, jongens. Ik moet iets volgens mij brengen. Oké, ik moet dit pakketje brengen naar Mr. Professor Oak. Oké, hij wordt gewoon geteleport. Oké, dat is super chill. Dat scheelt mij weer even lopen, jongens. En dan gaan we lekker eventjes met die man praten. En dan... Pika, pika! Hij gaat lekker op mijn schoudertje zitten, hoor. Dat vind ik lief. Hij is nu al mijn beste vriendin. Oké, dat klonk waarschijnlijk in deze microfoon echt heel scheef. Jullie horen mij waarschijnlijk ook... heel scheef. Maar ja. Het is tot nu toe wel leuk hoor, jongens. Ik geniet hier sowieso van. Ik heb allemaal raspberries gekregen. Nice.
krijg ik ook nog iets van... hoe heet het nou? Van pokeballen of zo. Want daar heb ik wel even zin in.